Trouwerijen en rechtszaken, smarrige hoeren, liegers, minderheden en memmen, onnozele ben, enzovoort hinnen en het hoort maar net op. Ik ben Anna Raadsveld. In het stuk speel ik Estelle. Estelle is een pittige tante. Ze weet heel goed wat ze wil. Ze is niet bang. Ze gaat de confrontatie aan. En ze heeft ook haar manieren om haar zin te krijgen. Dus ze kan daarin soms een beetje manipulatief zijn. Alhoewel ze dat zelf helemaal niet vindt. Maar ze weet wel welke karaktereigenschappen ze moet inzetten om te krijgen wat ze wil. Dus ze kan bijvoorbeeld ook verleiden. Daar is ze niet bang voor. Maar ze kan ook een grote mond opzetten. Daar is ze ook niet bang voor. Het is wel iemand die zichzelf heeft leren af te bijten. Estelle is wel een persoon die van zich af kan bijten. Oh nee. Want ja, dit loopt voor geen meter. Kijk, het is ook een beetje ongemakkelijk. Of ja, niet ongemakkelijk, maar je kan er gewoon niet omheen. Als iemand met deze schoenen een ruimte binnenstapt, dan hij mij ophelje en mij mighty de leer je naar een echt feest. Hij zou mij doen leren. Het is een schaaf, alleen al dat is echt de moeite om te komen. Het is een prachtige locatie, heel theatraal en het stuk past daar supergoed in.